Aaipop betekent voor mij allemachtig groot feest. Dat betekent het voor Maar mij. wie even achter de tent. En maar wie even achter de tent te staan, en Johannes. Dat betekent voor mij. Ja, maar dat wil ik net vertellen, want dan shop me wie we tussen. Nou, geleden wist het ik maar. Aaipop, jongens! Geen belies, nee, het vuur zal niet afgaan. Tingstok, ik kom mijn tingstok, want dat mijn tingstok. Tingstok, ik douche langzaam, mij de deur, maar douche ook al lang niet meer. Neem mij maar mee, dan is het klaar. Dit is mijn eigen webplek, dit is mijn thuis. Wil jij nog net meer missen, ik ben al thuis. We geven voor de night leven, oh. Ik ben alleen op avontuur. Ik wil een vuur in mijn hart en ik ben op koers. Veel meer alleen en net zo stoer. Hoe leven maar die groepen, maar ben op avontuur. Ja, dat heb ik. Die kaarten kun je online bij Aaipop overal, bij de Primera in Balzert, bij de kroeg in Nijland. En volgens mij, wie er nog iets? Bij de maanden, hè? Ja, dat vind ik wel goed. En bij de maanden kan ze hellen. Dus ik zou wel op die het werden, want ik heb zo vermoeden dat het alles de kaarten met de mensjes gewoon vet. Dus ze moeten op die het werden.